Renault Antwerpen. De auto's van stad. Schepen heilen, lopen doorheen het Schoonverdiep, is dat dagelijkse kost voor u? Wel, ik kom hier natuurlijk bijna elke dag, of het scheelt niet veel, maar om nu in mijn kostuum hier de trappen op te holen en te doen, dat is toch wel de eerste keer. Ook voor u kan het wel de eerste keer zijn, want inschrijven dat kan nog. Voor de race doorheen alle historische gebouwen van Antwerpen. Het Vleeshuis, de Felix... archief en dan natuurlijk hier de eretrap op het stadhuis. Ja, ik denk toch dat dat een heel bijzonder gaat zijn. In de politiek moet je heel veel spurtjes doen en de ene keer is dat meer voorbereid dan de andere keer. Ik denk dat dat politiek is. Dat is ook eigen aan dit gebouw. De totale afstand van de Urban Trail is 12 kilometer, maximum 4000 lopers kunnen deelnemen. Maar daar zal deze parcoursverkenner niet bij horen. Er zijn bij ons in het college heel veel sportmannen en sportvrouwen die afgetraind wellicht de meet zullen halen. Ik vind dat fantastisch. Ik hou het bij mijn 5 marathons die ik tot nu toe gelopen heb. Oké, bedankt.